Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Vanmiddag om 4 uur vindt een coalitieberaad plaats tussen de ministers en de parlementariërs van de partijen PAR, MAN en PIN. Onderwerp is de financiële situatie van Curaçao, maar vooral het antwoord aan het College Financieel Toezicht. Dat college heeft eind vorige maand de minister van Financiën Kenneth Gijsberta gevraagd om uiterlijk 6 maart aan te geven hoe hij 127 miljoen gulden gaat bezuinigen op de begroting van 2019. Volgens het CFT is zo'n bezuiniging onontkoombaar, maar vanuit de ministerraad is al gebleken dat het uiterst moeilijk voor Gijsberta wordt om die bezuinigingen op een rij te krijgen voor vandaag. De kandidaat voor minister van Economische Ontwikkelingen, die de man heeft aangedragen, wordt momenteel gescreend. Dat schrijft de Extra vandaag. Het gaat om een vrouw die de opvolger moet worden van Steven Martina. Zoals bekend is die eind vorige maand afgetreden omdat het Openbaar Ministerie een onderzoek tegen hem is begonnen. Voorlopig is Kenneth Gijsberta van Financiën ook minister van Economische Ontwikkeling, maar die dubbelfunctie valt hem zwaar. Daarom is de man op zoek gegaan naar een nieuwe kandidaat. Er is nu nog 1 kandidaat die is bekendgemaakt aan minister-president Ruggenaat en zodra de screening achter de rug is, zal ze ook worden gepresenteerd. De Raad van Advies heeft opmerkingen over het wetsvoorstel voor de installering van een begrotingskamer. In het wetsvoorstel wordt melding gemaakt van een meerderheid die groter is dan de normale plus 1 in het parlement. Het zou moeten gaan om een meerderheid van bijvoorbeeld 2/3 of 75%. Volgens de Raad van Advies is dat niet mogelijk volgens onze staatsregeling, dus kan het ook niet in de wet voor de begrotingskamer worden opgenomen. Volgende week praat het parlement van Curaçao over de situatie in Venezuela. Onder meer over de sancties van de Europese Unie en de steun van Nederland daaraan. Maar ook over de sluiting van de grenzen door Venezuela en de gevolgen voor Curaçao. Onder meer voor de toekomst van onze raffinaderij. De vergadering begint 11 maart om 10 uur 's ochtends. Carnaval is achter de rug. Het zal niemand zijn ontgaan. Gisteren was de Marcha de Despedida. En nou, dat was een mooie mars. Veel mensen kwamen nog kijken op deze laatste dag. Er waren natuurlijk de groepen die ook al zondag te zien waren geweest. Maar het is altijd even feestelijker als de zon ondergegaan is. Veel mooie beelden, veel gezelligheid, veel kleuren. En vandaag is carnaval afgelopen en gaan mensen hun chinici halen. Een grijs kruisje op het voorhoofd ten teken dat de vastentijd is begonnen. Amsterdam staat op zijn kop. Ajax heeft gisteren namelijk een weergaloze wedstrijd gespeeld tegen Real Madrid. En daarmee is het doorgedrongen tot de kwartfinales van de Champions League. Ajax won met 4-1 in Bernabeu en dat had bijna niemand voor mogelijk geacht. Maar de Ajaxiden waren geweldig en Real Madrid bracht niet wat men gedacht had. Gelukkig waren er 4000 fans die er wel in geloofden. Maar wat ik ermee wil zeggen, wij geloofden erin. Het team geloofde erin. En dan zijn er ook nog een aantal sceptisch. En dat begrijp ik ook, want het is ongelooflijk lang geleden dat een Nederlandse ploeg dit heeft laten zien in Europa. Maar het begint altijd met geloof. En ik denk in Nederland mogen we trots zijn van ons, de voetbalstijl, het avontuurlijke. En ik denk dat we dat vandaag op dit toneel ook hebben laten zien. De reacties in Amsterdam en omstreken zijn lovend voor de club. Die moet afwachten tegen wie ze in de kwartfinale komen te staan. Eerder riep al de zelfbenoemde president Juan Guaidó op om zaterdag te gaan demonstreren. Nu heeft ook de Venezolaanse president Nicolás Maduro zijn achterban opgeroepen om aanstaande zaterdag de straat op te gaan. Hij wil naar eigen zeggen de doorgedraaide minderheid verslaan die het land wil destabiliseren. Maduro riep zijn aanhangers op om deel te nemen aan een anti-imperialistische mars. Hij deed dat tijdens een ceremonie ter nagedachtenis aan zijn voorganger Hugo Chavez, die 6 jaar geleden overleed. Het is de eerste keer dat Maduro in het openbaar weer van zich liet horen sinds Juan Guaidó weer in het land is. Die kwam maandag aan na een rondreis langs verschillende Zuid-Amerikaanse landen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.